komen kijken naar de theaterstuk van Moena. En we hebben er heel veel zin in. Dit is de derde show van Moena die ik ga kijken. Wow. De vorige show was geweldig. Hallo allemaal, welkom bij mijn première. De voorstelling Waanzin. Kom mee, kom, we gaan beginnen. Nee? Het was op en top Moena. Ze doet het fantastisch. Het is heel erg actueel, heel erg divers. Ik vond het superleuk. Top show, alles kwam er weer in voor. Ja, het is superrijk, van alles. Dus in dans, in theater, typetjes, cabaret. Ze maatschappelijke punten zeg maar aankaart op een hele komische manier. Daar hou ik gewoon heel erg van. Het was heel educatief ook. En ik moest gewoon zo hard lachen. Hele verrassende nieuwe typetjes en met name de snelheid waarmee ze laat afwisselen. Dat zie je ook niet echt vaak, dus daarom is het best wel een speciale show. En heel direct, zonder mensen te kwetsen. En dat vind ik ook knap. Verveelt nooit. Ik wil eigenlijk niet dat het stopt. Ja, eye-opener voor iedereen. Dus ik raad hem echt iedereen aan. Jong, oud, maakt niet uit waar je vandaan komt.